Gonnie van Houdenalle van de partij Mokum Mobiel. Om daar eens mee te beginnen. Er is een soort landelijke beweging geweest om Mokum daar weg te laten en een soort partij mobiel van te maken. Hoe staat Mokum Mobiel tegenover die landelijke en provinciale beweging? Nee hoor, het ligt heel anders. Mokum Mobiel bestond en toen waren er een aantal Nederlanders die vonden dat wij het erg goed gingen doen in Amsterdam. En die hebben gezegd, wij willen ook een partij, maar Mokum betekent Amsterdam. Dus we noemen het Nederland Mobiel. En naar onze basis is die partij opgericht. Oké, maar het uitgangspunt is toch geweest mobiliteit. Nou hebben heel veel mensen dat geïnterpreteerd als jullie zijn voor de auto. Maar is dat een juist beeld? Dat is het beeld dat de pers graag van ons wilde schapen. Omdat wij hebben gezegd, je hebt auto's. Auto's moeten dus duidelijk in beeld gebracht worden. Ze zijn er, dus vergeet ze niet en bedenk oplossingen. Daar waren we de enige partij die dat zo hard durft te zeggen. De VVD durft dat helemaal niet hard op te zeggen. Die verloor dan meteen wethouders. Die kon dan niet samenwerken in allerlei gemeenteraden. Dus dat betekende dat Mokum Mobiel de eerste lokaal partij in heel Nederland was die zo opkwam voor mensen die auto's hadden. Ja. Maar dat was eigenlijk vanuit het verleden een soort VVD-stand. Namelijk vrijheid, liberaal denken. Je moet je kunnen verplaatsen. PvdA standpunt ook. Den Uyl heeft gezegd voor iedereen een auto. Dus we hebben het gewoon over iets wat wij allemaal denken. Als je het wilt en als je het kan aanschaffen. Dan heb je een auto. En dat is een vrije keuze. Die auto en die mobiliteit. Dat is ook in Amsterdam een heet hangijzer geweest. Want ook in Amsterdam gold in ieder geval dat de VVD zei. Wij willen meer parkeerruimtes. En dat het bij de collegeonderhandelingen eigenlijk, wat is er gebeurd? De VVD die was als de dood dat wij te veel zetels zouden krijgen in de Amsterdamse gemeenteraad. En die heeft voor de verkiezingen gezegd, 1 parkeerplaats die extra opgegeven wordt over mijn lijk, zei Harry Groen. Of zo'n soort tekst. Nou, op het moment dat hij gekozen was, op het moment dat er onderhandelingen waren, op het moment dat hij wethouder zou kunnen worden, liet hij zomaar parkeerplaatsen vallen. Dus ja, in VVD. En daarmee kreeg GroenLinks de zin, want die wilde wel parkeerplaatsen opheffen. Nou, GroenLinks die moest ook water in de wijn doen. Want GroenLinks is voor het eerst in jaren in het college van Amsterdam. En dat betekent dat ze af en toe ook moeten slikken. Maar allebei, de een moet een beetje minder en de ander meer. Dus er blijven meer parkeerplaatsen dan GroenLinks zou willen. En er zijn minder parkeerplaatsen dan de VVD zou willen. Nou, is dat parkeerplaatsenprobleem, dat komt iedere paar weken terug. Als het niet is omdat jullie je druk maken over het feit dat het vooral buitenlanders zijn die worden weggesleept en bekeurd. Is het wel weer het weghalen van een paar parkeerplaatsen op deze gracht of die gracht. Is er nou een dankzij Mokum Mobiel verandering in het beleid? Wat er te zien is, dat door de druk die wij uitoefenen op meerdere punten, ook op fietsen, op bussen of wat dan ook. Op het moment dat wij gaan drukken als kleine partij, en we zijn knap lastig daarin. Ik heb een paar duo's en met z'n allen werken we heel hard. Dan zie je dat de grote partijen wel moeten. Want als ik iets roep en de VVD volgt niet, dan gaan de VVD-kiezers de VVD bellen en zeggen, wat is dat nou? Mokum Mobiel doet het en jij niet. Als ik het over fietsen heb, dan krijgen de groene partijen een probleem. Want dan zegt hij dan, hey, ze loopt weg met jouw onderwerp. Terwijl wij denken dat we een lokale partij zijn die fietsers, nogmaals, auto's, de voetganger, het verkeer op water. Eigenlijk alles in Amsterdam heeft met mobiliteit te maken. Oké, nou zijn er een aantal andere dingen. Dat is, ik heb het gevoel dat jij nogal goed contact hebt met wat er bij de mensen leeft. Vorige week heb je een vraag gesteld in de gemeenteraad over de sluiting van het energiekantoor op het stadhuis. Daar zijn ondertussen allerlei actiegroepen voor gestart. Waarom vind je dat onterecht was? Nou, een paar maanden geleden hebben wij in Amsterdam meebesloten dat de EMW verkocht kon worden aan de Nuon. Dat is een grote landelijke maatschappij. Even duidelijk. ENW is het energiebedrijf Noordwest. Dat is het bedrijf wat in Amsterdam de stroomdistributie regelt. Ja. Dat is wat anders overigens dan de energieopwekking, want dat is ook verkocht. Ja, het was het vroeger gemeente-energiebedrijf, het GEB. Nou, wat is nou gebeurd? Toen het GEB overgenomen werd in het verleden door het EMW, dat is een anderhalf jaar geleden, toen is er een contract gemaakt, of iets langer zelfs. Toen wilde het energiebedrijf Noordwest, die wilde van
één kant van de Stopera, daar hadden ze hun kantoor, naar de andere kant. Nou, dat kan, maar ze moesten wel een nieuw contract hebben. De ambtenaren dachten, ja, oud gemeentebedrijf, dus hebben gewoon het standaardcontract, het standaard gemeentecontract overgezet. Maar het ENW is geen gemeentebedrijf, dat is gewoon een zakelijk bedrijf. Normaal, als je een zakelijk contract afsluit, dan staat er in het contract, bijvoorbeeld je hebt een antieke... Dat je er bijvoorbeeld voor 5 jaar aan vast zit. Nee, dat stond wel in. Maar stel je hebt een branche, dan staat er antiquiteiten, of er staat juweelwinkel, of er staat restaurant. Dat is een branche, hoe heet ze, bepaling. Hier hadden ze niet gezet, het moet voor de branche energie zijn en er moet een loketfunctie blijven, open blijven. Nee, het was een open contract, dus het ENW kon gewoon zijn loket sluiten, kan de huur door blijven betalen, maar hoeft niet open te zijn. Nou, wacht even, het ENW blijft daar wel zitten, want ze zitten wel aan dat huurcontract vast. Ze hebben daar de mensen zitten, maar ze verlenen geen functie meer aan de mensen die zeggen, ik heb verkeerd betaald. Zijn gewoon van de, ergens in september heeft de gemeente een briefje gekregen dat per 1 november zij de balie zouden sluiten. Dus binnen het stadhuis was er heel veel oproer, ook bij de ambtenaren. Want niet alleen burgers, maar ook burgers, ambtenaren en ambtenaar-burgers waren boos. Want het jaar daarvoor waren ze verhuisd en toen heeft de gemeente Amsterdam 1 miljoen erin gestopt om dat kantoor van daar naar daar. We hadden geld tekort. Te verplaatsen, te verbouwen, balies te maken. Precies. We hadden geld tekort. Toen heeft de gemeenteraad gezegd, nou, het is zo goed dat het ENW hier zit. Dus wij geven 2,5 ton extra en ENW betaalt 4 ton. En wij betalen zeg maar 5 ton, 5, 6 ton. Nou, daar kon iedereen mee leven. Wat gebeurt er een jaar later? Komt zo'n briefje, wij gaan sluiten. Nou, dat was helemaal niet aan de gemeenteraad gemeld. Ja, dat hoeven ze ook niet. En ik hoorde het van een aantal burgers die mij opbelden. En zei, mevrouw, weet u dat? Ik zei, nee, dit meen je niet. Dus ik heb het ENW gebeld. En er hing een heel klein papiertje beneden. Per 1 november sluiten wij. En dat was 3 dagen van tevoren. Ja, dan kun je als raadslid weinig nog doen. Alleen, meteen daarop was er op woensdag raad. En in de raad mag je mondelingen vragen stellen. Nou, ik heb het contract opgeduikeld. Keurig alle medewerkers van alle ambtenaren gehad, want die waren net zo boos. En die zeiden, nou dit en dit en dit. Maar we konden er niets aan doen. We konden alleen een wethouder aanvallen. Nou, wat gebeurt daar? De wethouder zit daar. Normaal zou bijvoorbeeld de VVD een wethouder aanvallen. De collegepartijen of iemand aan. We hebben dat gezien. Mevrouw Terhorst zei, en dat zegt ze heel vaak op het moment, ja, van ach, waar maak je druk over? En die service blijft wel overeind. Maar dan ga je voorbij het verhaal. Er zijn meerdere wethouders en 8 wethouders. 1 wethouder financiën tekent contract. 1 wethouder zorg, die ging over het ENW. Nou, wat was er nou aan de hand? De wethouder financiën had zijn contract niet goed bekeken. Dus die kreeg van mij op zijn donder. Maar normaal krijg je steun van de VVD en van andere partijen. Maar ik greep de wethouder en hun eigen wethouder. Dus er zaten mensen die graag wat wilden zeggen. Maar die zitten dan op hun nagels te bijten. Want die mogen hun eigen wethouder niet aanvallen. Dat is namelijk het vervelende. Ik ben een oppositiepartij. Ik mag ten alle tijde het college aanvallen. En een VVD'er zal graag een PvdA-wethouder aanvallen. Maar hij zal nooit zijn eigen wethouder aan mogen vallen. Of het moet wel heel grof zijn. Nou, dus wat gebeurde er? Ik kwam niet verder. Niemand vroeg naar het contract. En eigenlijk de VVD is heel goed met contracten en roept uit. En hoe kon dat? Heeft u de regels niet gelezen? Muisstil aan de VVD-zijde. De andere partijen, die hebben toch wel mee geholpen. Die hebben ook vragen gesteld. En onze vragen waren, het kantoor is gesloten. Hoe kan dat? Wethouder, u bent nog commissaris bij de Nuon. Zou u daar niet kunnen vragen of er toch bij de ENW, of er toch nog niet een loketfunctie ergens in Amsterdam kan zijn, et cetera. En daar komt jouw verhaal, dat Guusje Terhorst eigenlijk zei, ja, moderne tijd, hartstikke goed, u kunt bellen en dan krijgt u iemand aan de lijn. Maar wel voor 22 cent per minuut. Ja, maar dat klinkt heel aardig, moet je eens proberen A2000 te bellen, of het GVB, of welke overheidsinstantie je krijgt. Ja. Ofwel een automaat die zegt, druk nu een in als u dit, en je komt er nooit doorheen. Dus vreselijk irritant, en het kost geld. Maar om een voorbeeld te geven, ik heb van de week gebeld. 9 minuten duurde dat voordat ik iemand aan de lijn had. Maar stel, ik zou een senior zijn of ik ben iemand die niet goed hoort. En ik zou zeggen, wat? Hè? Dan zijn we weer 10 minuten verder. Want voordat je dan als iemand die toch zich verstaanbaar kan maken via de telefoon, die gaat liever naar de balie, want dan spreekt hij zo in je oor.
dan dat iemand door een telefoon vraagt. Verlies van service. Maar dit is natuurlijk iets waar de Amsterdamse gemeenteraad, maar heel Nederland de laatste 10 jaar mee bezig is geweest. We hebben maar geprivatiseerd. Hè. Vanaf het is begonnen met de KPN en dat moest zo nodig omdat het in Amerika gebeurde. Maar ik geloof dat ze tegenwoordig het vuilnis ophalen. Je kan het zo gek niet bedenken. Alles moet geprivatiseerd worden. Of in ieder geval was dat de mode. Daar is dus twijfel aan. Nou, de twijfel zit erin dat je denkt als gemeenteraad dat je goede contracten sluit. En waar is het tot nu toe op fout gegaan? Dat de contracten dusdanig op losse schroeven zitten dat als er maar even iets gebeurt, het hele contract niet meer geldt. Dat is De gemeente betaalt toch fortuinen aan, ik geloof niet droogloven fortuin, wat is dan het landsadvocaat, maar aan hele dure advocatenkantoren om al die contracten te regelen. Toch merk je dat we niet zakelijk op sommige gebieden zijn. We zijn te aardig als in de gemeenteraad is men te aardig. De gemeenteraad, de raadsleden moeten controleren. Een ambtenaar maakt het klaar. Een wethouder zegt het is goed. En wij controleren de wethouders. Nou, er zijn 8 wethouders die worden gecontroleerd. Maar je leest niet elk contract. Ik heb het ook niet gezien een jaar geleden toen er een nieuw contract werd. Maar het vreemde is dat steeds blijkt. Bijvoorbeeld met de RAI. Hè? Er was een soort schandaal geweest. De mensen hebben dat niet in de gaten. Maar de RAI is feitelijk geprivatiseerd. Vroeger had de gemeente 57,5%. Hè, dus meerderheidsaandeel. En nu nog maar 25%. Omdat er in het verleden bij de stichtingsakte van de commandeerde vennootschap. Ik heb het ook geprobeerd na te zoeken bij de Kamer van Koophandel. Er was niks te vinden over de commanditaire vennootschap, de RAI. Is niet op papier gezet, een beetje geregeld. Maar 25 jaar later blijkt dus dat daar grove fouten bij zijn gemaakt. Ja, nou, dat is wat ik net aanhaal. Dat ik denk dat als er wat dan ook nog geprivatiseerd zou worden. Want als kleine partij kun je wel mopperen. Maar je kunt niet tegenhouden. Het enige wat je kan doen is meedenken dan op dat moment. En als je meedenkt betekent dat je dus nu de contracten dusdanig moet uitspitten. Dat je moet vragen, ik wil een check van misschien wel een advocaat die geen gemeenteadvocaat is. Gewoon een hele, dat mag voor mij een dure jongen zijn. Want uiteindelijk kost het de gemeente en de burgers van Amsterdam extra geld. Dus als je één keer een dure jongen er tegenaan zet, dan heb je het rendement later wel. Want dat gebeurt dan niet. En nu zie je het steeds weer dat we denken als gemeente Amsterdam. En ik zeg wel wij, maar je bent natuurlijk een van die 45 raadsleden, dus de gemeente Amsterdam. Je denkt dat je dat in orde hebt en je hebt het niet in orde. Nou, dat is vreselijk. Ik zie het ook. Die burger wordt een beetje zand in de ogen gestrooid. Want die merkt bijvoorbeeld dat hij nu een tientje meer gaat betalen voor zijn televisiesignaal. Hij betaalt voor allerlei diensten, gaat hij meer betalen. De gemeentelijke vervoerbedrijf is nog steeds niet efficiënt. Hij moet wachten, wel voor hetzelfde geld. Hij moet nu aparte kaartjes gaan kopen voor de metro, omdat er hekjes moeten komen. Maar wat blijkt nou? Nou is het Sinterklaas. En nu heeft Kohler of wie dan af, wethouder Kohler, bedacht dat we iedere arme stakker in de stad 1000 gulden gaan geven. Daar begrijp ik helemaal niks van. Is dit Sinterklaas gedachte? Hoe valt het nou te rijmen met aan de ene kant grove fouten maken die de burger op termijn geld kost, aan de andere kant spelen we Sinterklaas? Ja, het vervelende is dat er een beetje heerst dat er een heleboel Amsterdammers zijn met geld. Als je het over de binnenstad van Amsterdam hebt en je hebt het over mensen die gewoon een normaal bedrag betalen, dan vergeet iedereen dat alles duurder is in de binnenstad. Wat je ook, of je nou een parkeervergunning hebt, of dat je je fiets moet beschermen met 3 sloten, of dat je naar de melkboer of naar Albert Heijn. Nou, Albert Heijn zal dezelfde prijs hebben, maar er is een Albert Heijn en er is geen Dirk van den Broek vlak in de buurt bijvoorbeeld. Nou, dat soort dingen betekent dat het leven in de binnenstad altijd wat duurder is. En dan wordt er maar steeds gedacht, er is zoveel geld, dus we kunnen de burger nog wel een belastingje extra doen. Ik kan je vertellen dat er Dat de burger betaalt is duidelijk, maar waarom dan aan de andere kant die Sinterklaas gedachte? Ja. En in Suriname, als de Surinaamse regering dat zou doen en aan de arme mensen, hè, want dat voorstel ligt er, om de arme mensen in de stad die dan minimum leven, om 1000 gulden extra, dan zou het worden gezegd, dat is cliëntelisme, dat is stemmen kopen. Nee. Waarom? Nee, zo werkt niet. Op zich hebben we in de gemeenteraad allemaal potjes. En die potjes die moet je voor sociale doeleinden, voor infrastructuur, voor zorg. Al die potjes die zijn afgebakend. Als je geld overhoudt in een bepaald potje, dan kun je als wethouder, zeker als commissie, kun je zeggen, ik wil dat het daaraan wordt besteed. Ik vind het helemaal geen slechte gedachte dat er geld aan mensen die het
beroerd hebben in Amsterdam, die weinig geld hebben, om welke reden dan ook, dat ze dat geld krijgen. Maar je moet het natuurlijk niet één groep. Je moet niet zeggen, iedereen die een uitkering heeft, krijgt daar schulden. Nee, iedereen die een minimum bedrag of loon... Nou, of wat er nu staat, reden, die op of rond die minimumstandaard zit, krijgt wat. Nou ja, dan creëer je toch ellende. De SP zal dat niet pikken. Wij zullen dat niet pikken. Dus dat betekent dat er volgende week moties, dat zijn wijzigingen aankomen, waarbij wordt gezegd mensen tot dat bedrag of dit. Dus dat wordt wel uitgebreid. Maar men begint natuurlijk ergens. En die wethouder denkt, zo, laat die raad nou maar suggesties doen. Nou, de raad komt. Dus op zich is zoiets niet erg. Het enige is dat ik wel zou willen dat ze eens een korting geven op al die mensen die bijvoorbeeld een parkeervergunning hebben en bezoek moeten ontvangen in de binnenstad. En het bezoek betaalt 5 gulden zorgbezoek. Dus wij zijn bezig bijvoorbeeld daar weer een potje voor te creëren. Dat er mensen die een ziek kind hebben of ouderen of dit of dat. Nou, daar is de krasparkeerkaart uitgekomen bijvoorbeeld. Als mensen weten wat het is. Dat is zo'n kaart die goedkoper is als je 65... En weer tot misbruik heeft geleid, helaas. Ja. Luister, je woont in Amsterdam. En ze vinden altijd wat. In Amsterdam, dan ben je creatief. Nou, elke Amsterdammer zal altijd proberen. En ik geloof dat het al vanaf dat wij stadsrechten hebben, lees je al in de boeken van dat we altijd proberen de boel te bezodemieteren. Maar laat zeggen, in lichte mate. Ik heb er niets op tegen dat mensen iets proberen. De Vos, Rijn, in de Gijsberg van Amstel. De Vos Reinaerden misschien? Nee, dat was zo'n soort... Ja, ook, in ieder geval, er zijn altijd mensen geweest die de zaak belazerd hebben. Het punt is... als we zo creatief zijn om te kijken hoe ver we kunnen gaan, dan wordt het op een dag ontdekt en dan is het over. Dus ik heb nooit... Is dat zo? Want nou heb ik van de week even zitten studeren. Gronnie van Aarwal, ik heb van de week zitten studeren in het begrotingsboek. Er is een grote massieve, dat heb je ook gekregen. Heel dik boek met allemaal cijfertjes. En ik ga dan ook eens bladeren. En dan zie ik dat er... Vorig jaar 1 miljoen begroot is voor de bestrijding van corruptie en fraude. Ja? Ja. Zo'n aardig bedrag. En dan zie je dat er 56.000 gulden van is uitgegeven. Dan zeg ik, nou, dan hadden we wel wat beter ons best kunnen doen, beste ambtenaar. Heb je dat ergens gelezen? Dat heb ik nog niet gezien. Dat betekent dat je nu net een post van 9,5 ton. Dus je mag dit nog niet uitzenden. Anders wil mijn collega's dat gebruiken. Moet je zo wel even aan me melden waar je dat gezien hebt. In het kader van de motie Halbertsma zou er 1 miljoen uitgegeven zijn voor fraudebestrijding. En ik zag dat... U ziet hoe goed het werkt als burgers meelezen. Want het is zo'n dikke pil. Ik word, niet alleen ik. Alle raadsleden zijn in deze 2 weken bijna overspannen. Nou, wij als eenmanspartij gelukkig een heleboel lezers. Luc is er hoop ik ook een van. En wij moeten proberen... Maar werkt het niet zo in de democratie dat iedereen... Ik kijk dus vooral naar bijvoorbeeld de paragraaf lokale media. En omdat ik vorige week meneer Halbersma had geïnterviewd... dacht ik, ga toch eens even kijken hoe dat dan zit met die controle op de dingen. Ja. Maar zijn er niet veel meer burgers die je in zijn en zeggen... Goh, het hoofdstuk zorg of het hoofdstuk, weet ik veel, pleinen... Maar, kijk, als nieuwe partij moest ik eerst vorig jaar... viel ik met mijn neus in de boter. Ik dacht, help. Want je denkt dat je het weet. Maar terwijl je daar zit, zie je... Wat weten we nou? Zelfs de grote partijen hadden moeilijk, want die hadden zoveel wisselingen gehad, dat er nog maar een paar mensen wisten hoe het echt was. Hè? Zo werkt dat. Nou, dit jaar is het tweede jaar. Dan nog merk ik dat ik heel veel kan voorbereiden en dan zit ik in de commissie en dan merk ik dat het anders moet. Nou, dan moet je dus je hele roer omgooien. Dus heb je heel weekend, nou niet voor niets, maar je moet dus al je moties, al je wijzigingen aanpassen. En je moet voor elke wijziging, elk voorstel moet je weer een dekking, dus dan moet je geld vinden. Nou, het is heel duidelijk een soort huishoudportemonnee. Wat ik gezien heb in die begroting is bijvoorbeeld een telematica fonds van 2,9 miljoen. En wat doen ze daar dan mee? Er staat iets van een mediacentrum in Oostburg of op het Oostburg-eiland. Denk ik wel. Denk ik, nou, dat is een hoop geld. En dan staat de AT5 als PM. Ja, daar kan je dan natuurlijk de helft van dat geld aan geven. Maar daar hebben we wat bezwaar tegen gemaakt. Ik vind in alle en hoeken gaatjes op die begroting zie ik onderbestedingen of vage posten. En wat bedoel je met onderbesteding? Nou, met onderbesteding geld wat dus vorig jaar begroot is. Dan hebben ze voor 3,5 miljoen bedoeld voor telematica. Er is maar 2,9 uitgegeven. Nee. Dan staat er dit jaar... Ten eerste is er dan dus 6 ton... Echt een begroting, Luc. Dat is echt... Dan is er dus 6 ton niet uitgegeven. Nou, zal wel eens ergens wat meer uitgegeven zijn. Maar dan is er dus voor dit jaar, wordt er gezegd... wij begroten 2,9. Maar wat daar dan met dat geld gedaan moet worden... is eigenlijk erg onduidelijk. Dat kan...
Dat is niet ingevuld, heet dat. Dat is juist het leuke. Kijk, je kan best hebben dat een project 2 jaar duurt. En het eerste jaar doe je 46.000 gulden. Dat is al afgerekend. En je hebt je nota nog niet geschreven. En die is 5 ton. En dan houd je een bepaald bedrag over. Alleen als het tweede jaar blijkt dat er 56.000 gulden het eerste jaar en 100.000 het tweede jaar. Kijk, dan kun je als raad zitten. Soms al eerder kan je ingrijpen en zeggen, hey, 8,5 ton vind ik daar. En voor die 8,5 ton wil ik dat en dat en dat. Nou, zo werkt een begroting. Het is eigenlijk heel simpel. Alleen nogmaals, bij dat lezen ben je zo overvoerd door woorden. Je moet zo ontzettend meelezen dat je op een gegeven moment je probeert je gedachten te doen, maar dan moet je weer geld posten. Op het moment dat je geld vindt, moet je weer weten waarvoor je het doet. Maar goed, het is allemaal detailwerk wat je moet vinden. Ik heb het niet over een detail. 695 bladzijden. Ja. Ik heb het niet over het boek. Dat is zo'n boek wat ik al zei. Plus we hebben het over miljoenen. Ik bedoel, weet je hoe ik me voel? De eerste keer dat ik dacht hoeveel geld dat was. Ik had echt zoiets van, Jezus, wat doe ik hier? Nou, nu lijken miljoenen, laat zeggen duizendjes. Maar een aantal mensen hebben per maand 2.000-3.000 gulden. Dus als ik zeg een paar duizendjes, dan is het nog veel. Nou, wij moeten over miljoenen, maar daar ben je zo aan gewend. Ik vind de onderzoeken bijvoorbeeld belachelijk duur. Onderzoek dit, 30.000. Onderzoek zus, 60.000. Vaak betaald aan oud gemeenteambtenaren. Nou, daar is nu ook een motie in gekomen. Want wat gebeurde? Je had de achterdeurregeling. Een ambtenaar, zijn contract liep af of nam ontslag. Begon een eigen bedrijfje. Op vrijdag ging hij weg en kreeg je bos en bloemen. Goh, we missen je. En op maandag kwam hij dan weer voor je de achterdeur binnen. Als zijnde het bedrijf ambtenaar BV die iets ging doen. Nou, daar is nu paal en perk aangesteld. Er is gezegd dat... Is er ook de hand in eigen boezem gestoken? Want ik bedoel, dat verhaal begon eigenlijk een paar jaar geleden met burgemeester Van Tijn. Die de toenmalige politiecommissaris. En daar zijn we later achtergekomen. Er zijn een aantal contracten waar je niet onderuit kan. Die zijn er. Daar zijn wel kritische vragen over gesteld. Het betekent dat elk iemand... Maar het is alleen maar erger geworden. Toen kwam Testa. Zal ik eerst even uitpraten? Ja. Elk iemand die daarna contract heeft gemaakt. Testa is ook nog in de glorietijd van de contracten geweest. Maar iedereen daarna heeft wel degelijk nu ermee te maken. En nu wordt er beter opgelet. Het kan toch niet zo zijn dat wij een salaris van 5.000 gulden aan een ambtenaar betalen netto. Of 6.000 misschien. Dan zit hij net in een mooie groep. En dan komt hij voor 30.000 gulden per project. En dan hoeft hij maar een maand op te werken. Ja, dat is grandiorum. Nou, dat zie ik krank, Johan. Dan zie je ook wel hoe dat in Amsterdam dat dus gedaan wordt. Dat is de cultuur van de was. Dat, ik hoop dat gaat verbeteren. Dan kijk ik naar projecten. Bijvoorbeeld iets waar ik dan weer toevallig van wat weet. Is dat BIA-project voor telematica stimulering. 500.000 per jaar zou uitgegeven worden. Ik heb een briefje gekregen dat een bepaald museum, tv-project. Dit jaar hebben we met het BIA-project op advies van de raad niks gedaan. Ik ben naar een raad zitten gaan. Frank Niamut van de commissie zegt dat is helemaal niet waar. Maar er is gewoon 500.000 niet uitgegeven. Maar dat betekent als er dat soort dingen in staat. Daar worden nu dan vragen over gesteld. Je hebt net Niamut. Nee, toevallig heb ik dus een brief van de BIA gekregen waarin stond dat het niet uitgekeerd is. Dat kan ik niet uit de begroting halen. Nee, nou, dat waarom zei ik nou net, raadsleden moeten echt goed controleren. Dat is de enige taak die ik heb, is controleren of dingen kloppen. En daar stel ik vragen over. Je zult mij ook als raadslid heel veel schriftelijke vragen zien stellen. Waarom doe ik dat? Ik heb over 4 uur vergaderingen 5 minuten spreektijd. Nou, ik moest vanochtend, het is echt toppunt van belachelijkheid. Ik ga er ook echt iets over zeggen. Ik moest over sociale zaken en over verkeer en parkeren in 5 minuten tijd uitmaken wat het standpunt van Mokmobiel, wat we hadden gevonden en welke moties we wilden indienen. Nou, dit kan niet. Dit is slecht bestuur. Je kunt wel zeggen, het is een kleine partij, maar mijn voorstel zal zijn dat volgend jaar op elk van dit soort grote onderwerp, alle partijen minimaal 10 minuten krijgen en de grote partijen meer. Dan vergaderen we maar wat meer, maar laat iedereen wel zijn woordje doen. Nou, wat was er vanochtend? Echt schandalig. Wethouder verkeer, wij noemen wel wethouder bussen, dat is wethouder Keuler van GroenLinks. Wat had die gedaan? Die had al zijn tijd aan sociale zaken gegeven. Hij had 5 minuten 45
30 minuten spreektijd. Hij hield 5 minuten over om over verkeer en vervoer. Miljoenen hebben we in de stad. Dan zit je als partij Mokomobiel natuurlijk wel eventjes op je stoel te schudden. Ik heb gezegd dat ik voor de notulen even wilde. Kenmerk dat deze wethouder verkeer en vervoer helemaal niet zo hoog in zijn vaandel had. En dat ik een schaamtevertoning vond. Nou ja. Hij kreeg een paar minuten erbij. Hij heeft uiteindelijk 10 minuten overgehouden. Maar dan zie je dat, het valt mij steeds op, dat het lijkt wel of ik het eerste raadslid ben dat zo zijn mond open doet. Ik zie ook intern fouten. Maar ik kan natuurlijk niet de hele tijd op iedereen's vingers stikken. Want ik moet natuurlijk ook nog een beetje leven. Je zou het zelf weten. Als jij binnen een bepaald vakterrein zit en je geeft iedereen een tik op zijn vingers, wil niemand meer vriendje zijn. En niemand wil weer vriendinnetje met mij zijn. Zo werkt het wel natuurlijk. Dus ik moet doseren. Maar aan de andere kant moet ik mijn kiezers genoeg. Zoals Ton F. van Dijk zei, als jij AT5 opneemt, lopen ze allemaal gillend weg. Ja, ik ken dit gevoel. Behalve degene die wel voor me willen werken, maar dat komt alweer goed. Precies, jij moet dan een goede manager nemen en je wordt de creative director en dan komt het allemaal helemaal goed. En zo werkt het ook bij mij. Ik moet echt doseren, want ik ben er voor mijn kiezers. Ik ben daar gekozen. En ook voor de mensen die niet op me gekozen hebben, maar wel kijken wat ik doe in de komende 3 jaar. Nou, ander onderwerp wat fantastisch is, is natuurlijk, nee, het is niet fantastisch, maar het onderwerp is fantastisch. Fietsendiefstal. Ik heb de afgelopen maanden talloze vragen op het college van burgemeester en wethouder, op de politie afgevuurd over de prioriteit met fietsendiefstal, heling en al. Nou, oké, hard gewerkt, antwoorden gekregen. Wat gebeurt er, tot mijn stomme verbazing, van de week heeft een ex-junk 200.000... Een boek geschreven, 100.000 ventielen. Nou, zijn belevenissen als fietsendief. Ja, wat heeft die man gedaan? Heeft een bekentenis opgeschreven. Nu roept hij al literatuur, want hij voelt nattigheid. Maar aan de andere kant heeft hij voor tv gezegd, aan iedereen wiens fiets ik gepikt heb, mijn excuus. Ja, heel leuk verhaal natuurlijk. Maar die man is dus een ex-dief. Hij is een dief. Hij heeft een bekentenis opgedaan. Nou springen daar dus een aantal bedrijven op. En jij ook. Je zegt, als jij die fietsen gestolen hebt, dan moet je dat uit de opbrengst van dat boek maar eens gaan vergoeden. Want je moet het. Publiciteit zoeken? Nee, ik ben maanden ermee bezig geweest. Wat zie ik van de week op tv? Een van onze functionarissen van de politie, die neemt breed glimlachend een boek over. Vlaas vaak, je moet bijna met pensioen. Nee. Of gaat met pensioen. Laat het niet over naam hebben, een functionaris van de politie. Meneer Wiltink heeft dat gedaan. En ik heb mij daar als raadslid ontzettend boos over gemaakt. Kijk, als de wethouder zorgt dat dat aangenomen. Dan begrijp ik dat. Want het is een ex-junk. Hartstikke goed dat die man geen junk meer is. Maar je gaat toch niet als politiefunctionaris een fantastisch boek over fietsendief. Hier leer je hoe je fietsendief kunt zijn en zie hoe makkelijk het is. Nou, ik heb dus meneer politiefunctionaris heb ik daar persoonlijk op aangesproken. En ik heb tegen hem gezegd, ik vind het niet kunnen. Mijn werk van maanden laat je het er niet doen door dit grapje. En dat pik ik niet. Dus intern hebben we daarover gesproken. Plus ik heb vragen gesteld in de jaren 80, waar het boek over gaat. Hoeveel fietsen waren er toen binnen de gemeente Amsterdam gestolen? Je gelooft het niet. Ik zou denken, er zijn jaarverslagen. En vanaf 80 jaar zul je wel jaarverslagen hebben. Er waren geen jaarverslagen. Oh. Heeft u dan andere gegevens? Ja, we weten eigenlijk niet zo goed waar onze gegevens zijn. Nou, ze zijn tot 94 op het moment gekomen. En laten we zeggen dat er gemiddeld in Amsterdam opgegeven worden 8000 fietsen. Dat is wel 180.000 fietsendiefstal, want men denkt dat het zo hoog is. Maar 8000 fietsen op jaarbasis. Van die 8000... Gonnie, ik geloof in statistieken. Maar hoeveel fietsen zijn van jou dit jaar gestolen? Wat is nu? Ja, 4 fietsen inmiddels. Van mij 2. Nou, en eentje hebben ze het voorwiel eraf gehaald. Goed, samen hebben we gemiddeld, twee. Maar er wonen 80.000 mensen binnen de grachtengordel. Als we allemaal 2 fietsen gestolen hebben, hebben we 160.000 fietsen gestolen. Dan is die 8.000 slaat natuurlijk nergens op. Nee, maar we hebben het over aangegeven fietsen. En waar wil ik nou deze meneer die het boek heeft geschreven op aanpakken? Er zijn dus 8.000 politieambtenaren. 8.000 keer heeft een politieambtenaar een proces opgeschreven. En dat heeft tijd gekost. En tijd is geld. Een politieagent kost, wat is het, op dagbasis 500 gulden. Dus reken uit dat hij een half uur bezig is, maal zoveel.
en je zal maar 10% doen, maal zoveel jaren, dan geloof ik dat je bij een rechter een kans van slagen hebt. Dus de advocaat van de gemeente heeft mij daarin geadviseerd. En zei, civiel rechtelijk zou je deze manier aan kunnen pakken. Nou hoeft die manier niet achter tralies. Wat wel moet maar, van mij... Nou even een kritische vraag. Is dit nou niet een beetje wat je de laatste jaren gedaan hebt? Namelijk op zo'n incident springen. En daardoor de partij Mokomobiel, die op zich een heel duidelijk beeld heeft... Tot een beetje, ik gebruik het daar wel, tot het Roel van Duin symbool maakt van de gemeente. Ik namelijk dat Roel van Duin zo hard gewerkt had als hij vroeger had gewerkt. Hij al 32 jaar gedaan, dus laten we daar niet over praten. Nou, ik vraag me wel eens af, en dat is heel naar dat ik dat zeg, wat andere eenmanspartijen hebben gedaan. Want ik de hele tijd stoot ik mijn hoofd, want die vragen zijn nooit gesteld door eenmanspartij. Dat is intern, dat gaat van een kopieerkaart tot vragen die ik stel. Dan zegt men, ja, maar je moet niet zoveel vragen, want je bent maar een eenmanspartij. Nee, ik moet hetzelfde doen als een PvdA met 15 mensen. En anders word je natuurlijk nooit een tweemanspartij. En Nou, de peilingen zijn al dat we een driemanspartij worden, dus we gaan door. Nee, maar je vraagt nu, is dit een publiciteit? Nee, ik heb een jaar lang vragen gesteld die niet eens de pers hebben gehaald. Hoeft ook niet. Over fietsendiefstal. Over hoeveel, wat de prioriteit is. Over hoeveel aangiftes zijn. Of er schattingen zijn. Of de politie wat gaat doen. Dat is toevallig allemaal deze. Ik kan er niet aan doen dat die man dat boek uitgeeft. Hij had het van mij beter niet kunnen doen. Maar als ik daarmee bezig ben en dan komt dat, dan moet ik reageren. Anders ben ik toch niet meer geloofwaardig. Want dan heb ik voor de publiciteit alleen maar vragen gesteld. Maar ik doe niet. Nee, ik ben zo boos omdat ik... Toevallig, ik geloof 2 weken geleden zijn de antwoorden op mijn vraag eindelijk gekomen. Ik geloof dat ik ze in augustus heb ik mijn vraag gesteld. Ik krijg nu in november de antwoorden en tegelijk komt dat boek uit. Ja, daar kan ik niets aan doen. Dat is een fantastische timing. Maar ik ken die meneer niet die het boek heeft geschreven. Hooguit ken ik hem als ex-junk die mijn fiets misschien wel gejat heeft. Even over dat probleem van die fietsendiefstallen. Een paar weken geleden hadden we de ombudsman, vrouw van Amsterdam, mevrouw Nora Salomons. En zei, hoe zit het nou met die klachten over politiegedrag, het aangeven van fietsen, wat doen ze daar nou aan? En toen zei ze, ja, het spijt me, daar heb ik niks meer over te zeggen. En zelfs de gemeenteraad heeft er maar heel weinig over te zeggen. Want het Amsterdamse politiekorps valt Amsterdam, valt onder een regionaal team van burgemeesters. Toevallig is Partijn de korpsbeheerster, dus we kunnen via Partijn nog wat sturen. Maar voor de rest hebben wij als gemeente daar eigenlijk niks over te zeggen. Ik als ombudsman kan klachten over de politie niet meer behandelen. Je kan natuurlijk, want er komt een motie van ons aan, een wijzigingsiets. Wij willen dat de prioriteit voor fietsendiefstal en heling tegen te gaan, dat die een hogere prioriteit krijgt. Ik vind wel toevallig, hoor, nadat ik dus gisteren heel boos ben geweest, heb ik vandaag een briefje van de politie gehad dat ze in het jaar 2000 absoluut de fiets ook hoger op de prioriteitenlijst hebben. Maar een week geleden heb ik antwoorden gehad waarin precies het tegenovergestelde werd beweerd. Dus het helpt wel als je als raad zit, je boos om iets maakt, dan zie je dat er in dat logge apparaat wat begint te schuiven. Want natuurlijk is het niet leuk dat ik nu voor een camera notabene zegt hoe dat daar intern werkt. Ik vind het ook schandalig. Of je doet het wel, of je doet het niet. Doe je het niet, dan komt er een raad zitten en zegt, ik wil dat je dat maar nou doet. Maar even over kleine oorzaken en grote gevolgen. Van de week hoorde ik een discussie op de televisie over het chemisch castreren, waarbij iemand zei, denk nou eens na, en dat vond ik wel een verstandige opmerking, het lijkt zo makkelijk om te zeggen, doe maar dit. Of maak de strafmaat hoger of wat dan ook. Maar kijk eens naar de gevolgen. Nou, ik heb wel eens met van die agenten gesproken. Want ik spreek toch nog wel eens met agenten. Ik zeg, waarom doe je daar nou weinig aan? En dan krijg je toch wel een afgewogen verhaal. Ze zeggen, kijk, die fietsendiefstallen is heel erg. Maar die fietsendiefstallen komen voort uit een verslavingspatroon. Stel nou dat je die mensen de mogelijkheid om fietsen te stelen afneemt. Dan zien we dat zich direct vertaalt in straatroven, in inbraken. Hij zegt, als je daar zelfs heel voorzichtig gaat afwegen, is dat, laten we niet zeggen, geen gemakkelijke keus. Nee, dat mag je moet de junks aanpakken, maar door... Dit mag natuurlijk nooit de reden zijn dat je fietsen laat stelen. Punt uit. Maar waar zit natuurlijk het probleem? De zorgsector. Wij hebben een probleem met junks. En we zijn in Amsterdam zo verstandig dat we een zorgproject hebben opgezet. En dat betekent dat Amsterdam betaalt om de mensen, zeg maar dat een junk ziek is. Die heeft een medicijn nodig. En het medicijn heet toevallig heroïne of wat dan ook. De gemeente zorgt ervoor dat deze mensen een spuitje op tijd krijgen. En doordat ze een spuitje op tijd krijgen, kunnen een heleboel mensen redelijk weer normaal leven.
dat ze misschien nooit af zullen kicken of willen kicken. Dat is iets wat je meer hebt met ziektes die terugkomt. Daar kun je dan niets aan doen en iemand moet een medicijn blijven slikken. Nou, heel langzaam begint daar grond voor te komen om meer mensen in zo'n project te nemen. Dat betekent dat Amsterdam weet hoeveel verslaafden heeft op dat niveau. Je hebt ook een paar junks. Ja, die zijn onschuldig, maar we noemen ze ook junks, maar dat zijn ze eigenlijk niet. Iemand die dakloos is, is niet per definitie een junk. Iemand die psychotisch is en over straat loopt, is natuurlijk ook geen junk. Alleen, we hebben er allemaal mee te maken. Nou, als de zorgsector beter dit onder controle hebt, betekent dat. Dus als je zegt, we treden op tegen de fietsendiefstal, dan moet je ook zeggen, en wat doet de zorgsector dan? Want dat is precies waar die agent in valt. Die zegt, nou, beter niet iemand beroofd worden. Nee, beter dat iemand opgevangen wordt. Nou, dus zolang wij die zorgsector niet hebben, dan komen die overvallen of komen die fietsendiefstallen. Dus wij moeten vreselijk hameren dat er op die zorg beter uitgebreid wordt. Maar we mogen nooit. Het is toch niet te verkopen dat je zegt, nou, steel maar een fiets. Dat is beter dan dat je mij berooft. Ik begrijp het wel, dat is aantrekkelijker om te noemen. Maar een diefstal is een diefstal. De zwaarte is misschien wat anders, maar het blijft een diefstal. Nou zeg je, die zorg. De vorige wethouder Jikkie van de Giessen, de moeder van de Amsterdamse daklozen, had beloofd voor het jaar 2000 niemand meer op straat. Nou, toen werd al door de daklozenorganisatie gezegd, je begrijpt er niks van. Is niet haalbaar, dat is een roelerende groep. Je haalt er 20 van de straat en dan komen er weer 5 terug. Dat is niet een probleem wat je kunt oplossen. Dit is do-gooders en dit haal je niet. Wat blijkt nu? Mevrouw Terhorst heeft nu gezegd, nou ja, we hebben de termijn maar verlengd tot eind van het jaar 2000. Ik moet je zeggen dat mevrouw Terhorst, hoewel ik af en toe kritische kanttekeningen heb, een doener is. Misschien doet ze dat wel eens te plat, zo van geen gezeik, we doen het. Maar ze doet het wel. Dus ik zie onder mevrouw Terhorst, die daarin een stuwende kracht is, want dat hoor je echt van zorgorganisaties, dat er een aantal dingen aan het gebeuren zijn. Maar alleen, zij is niet zo'n PR-iemand die zo, kijk, ik kruis het, Terhorst, heb dat gedaan. En dat deed mevrouw Van de Giessen wel. Dus Van de Giessen, die deed niks, maar stond wel op de borst te kloppen. Van de Giessen heeft ook wel wat gedaan, maar ik denk dat Terhorst een wethouder is waar je, als zij het er doorheen krijgt, dat wij weer Amsterdammertjes vrij zijn geworden, of bijna, dan betekent dat Terhorst ook wel, als ze zegt, daklozen, die zullen we niet meer hebben. En er zal altijd opvang te huis en dat en dat. Dan geloof ik daarin. Ja, ja. Maar Terhorst is natuurlijk ook degene die de pleinen heeft herbestraat, die weer herbestraat moesten worden. En dat die Amsterdammertjes die weg zijn, dat zijn keuzes. Een wethouder wordt gesteund door een raad. Als de raad zegt, u mag dat doen, is de raad net zo verantwoordelijk als de wethouder. En als de wethouder denkt dat ze een goed plan heeft en het gaat niet, ja, dan is de wethouder plus de raad, want dan heeft de raad niet opgelet en heeft het geloofd. Zo is het. Niet anders. Het is niet alleen de wethouder doet fout. Nee, de wethouder wordt aangestuurd door de raad en de raad is mede verantwoordelijk voor elke fout. Ik ben verantwoordelijk voor dingen waar ik nee tegen zeg. Ik kan wel zeggen, nee, wethouder, je moet dat niet doen. Maar ondertussen wordt het raadsbesluit genomen. Dan spreken mensen mij net zo goed aan, want wie weet dat ik nee heb gezegd? Wie weet dat ik tegengestemd heb? Dus ik voel me zeker moreel verantwoord, terwijl ik wel uit de stukken kan laten zien dat ik tegen heb, voor iets heb tegengestemd. Nou, en zo moet je het zien dat als fouten worden gemaakt, dan heeft de hele gemeenteraad is verantwoordelijk. Tenzij een wethouder zonder toestemming van zijn raad iets heeft gedaan, dan mag je de wethouder daarop aanrekenen. Oké, laatste onderwerp. Het mediabeleid in Amsterdam. In de begroting een PM-postje voor AT5. Die 1,5 miljoen waarover gesproken wordt, staat er gelukkig niet in. Want dat zou afgebouwd worden. Maar nou is er het plan dat AT5 een eigen licentie zou moeten krijgen. Dat heeft de wethoudster van de week gezegd. Volgens de mediawet kan dat helemaal niet. Want AT5 is nog steeds onderdeel van PCM. En de mediawet verbiedt tegelijkertijd eigendom van krant en dingen. PCM wil verkopen. En ik dacht dat jij een van de donateurs zou worden. Dat jij AT5 wilde opkopen. Ik zou graag willen dat je het bod deed. Want ik denk dat je. Ik heb een bod van 5 miljoen gedaan. Exclusief de 6,5 miljoen die ze krijgen van Provinciale Staat. Exclusief die 1,5 miljoen extra. Dus ik heb eigenlijk 12,5 miljoen geboden. Maar meneer Berends wil niet met me praten. Omdat ik gezegd heb dat zijn mensen en hij, als team, wel eens wat meer televisie zou kunnen maken met 150 man. Wie is meneer Berends in dit is de directeur van AT5. Die directeur. Dat betekent, dat vind ik onhandig. Maar hij heeft wel gezegd dat ik een serieuze kandidaat ben. Ja, maar je bent ook een serieuze kandidaat. Dames en heren, hij is echt een serieuze kandidaat. Nee,
Ik denk dat dat gesprek zeker aangegaan moet worden. En zeker als jij dat zou willen bieden en kunnen bieden met je mogelijkheden, dan denk ik dat we daar iets aan hebben. Want AT5 is een goede zender. AT5 kan nog veel betere tv maken. AT5 zegt toch echt iets over Amsterdam. Ik denk dat Wat is dan nu de discussie? AT5, provinciaal, niet provinciaal? Jij zit in die commissie. Ja, dat heeft te maken dat de provincie voor het blok is gezet. Dat de provinciale tv moest komen. En als de provincie provinciale tv maakt... Pak je er helemaal bruin. De provincie zag de mogelijkheid om 5 miljoen rijkssteun te krijgen per jaar. En zei toen, nou moet er maar provinciale tv komen, want dat geld willen we niet laten lopen. Oké, laten we het goede traject. Jij weet, als jij zegt dat dat het goede traject is, hoe ik het moet vertellen, prima. Maar waar het om ging, de discussie kwam bij de provinciale staten in Haarlem op gang. Heel Noord-Holland heeft daarmee te maken. Dus alle provinciale statenleden die uit Noord-Holland zijn gekozen allemaal. Die zeiden ja, maar het moet natuurlijk ook over Lutjebroek en over Horen en over Zaandam en over wat dan ook gaan. Nou, dus daardoor kreeg je provinciale staten. Die zeiden er moet een tv iets zijn. Toen heeft AT5 niet... AT5 was daar gegadigde, maar is een van de gegadigden. En was de betere bieder of was de goede kandidaat? Nee, het was zo dat Radio Noord-Holland is de licentiehouder voor die provinciale licentie. He, dat is Radio Noord-Holland. Kunnen we allemaal horen. Dat heet eigenlijk Omroep Noord-Holland. En dat gaat misschien nu TV Noord-Holland worden. Maar die zagen dat ze AT5 nodig hadden. En wordt er al jaren gepraat. Alle stemmen waren van de provinciale staatsleden. God, die AT5 doet het goed, dus zou dat niet wat zijn? Dus ik denk dat Radio Noord-Holland eieren voor zijn geld heeft gekozen. Dat is mijn conclusie. En gezegd, AT5, als we nou samen wat gaan doen. Maar nu blijkt dat die samenwerking dus die twee niet zo gaat als Radio Noord-Holland zou willen. Ondertussen zit bij AT5 zit PCM te roepen, ik ga eruit. Maar waarvoor doet hij dat? Maken ze misschien de weg vrij dat AT5 wel degelijk licentiehouder kan worden? Dat zijn... Als AT5 verkocht zou worden, maar dan ontstaat dus een situatie dat bijvoorbeeld UPC of SBS6, waar UPC al een aandeel in heeft, dan zou dus de beheerder van het kabelnet, die kan bepalen wat er op de Amsterdamse kabel komt. En ik las van de week ergens in een columnist die zei, zo'n Amerikaans bedrijf heeft natuurlijk helemaal geen behoefte aan Nederlandse aanbieders op die kabel. Maar ik denk dat als we nog even doorgaan met die kabel, dat wij inderdaad allemaal fantastische schotels hebben. En dan komt AT5 via de schotel binnen. Dus ik denk dat al die andere partijen niet zo'n grote bek moeten hebben over en op de kabel bepalen bij het. Want daar vind ik dat het op neerkomt. Dat ze straks zichzelf uit de kabel prijzen. En als we nog even doorgaan, denk ik dat dat gebeurt. Want steeds meer mensen worden boos. En er zijn heel veel mensen die zeggen, ja, maar ik wil eigenlijk AT5 ook. En op de kabel, op de schoten kan ik AT5 niet krijgen, want het zit nog in wat contracten en zo. Dus ik denk... Toch helaas moet ik zeggen, het is een mooi verhaal en de zogenaamde digitenne. Technisch gezien is de kabel zoals die er nu ligt gewoon het meest handige, het meest economische en het meest waardevolle medium. Wel, maar dat ontken ik niet. Maar misschien hebben we het wel dat over 10 jaar UPC zegt, de kabel is te koop, want niemand wil meer naar ons, wil niet meer bij ons komen. Dat zouden mogelijkheden zijn. Het ligt hem aan wat er in de toekomst gebeurt. Het verandert zo ontzettend op mediawereld. Dus ik ben zeer benieuwd hoe of wat. Maar ik geloof niet dat het zo heftig is als mensen nu zeggen van de kabel zult het allemaal doen. Het is alleen vervelend dat we straks allemaal wat extra geld moeten besteden aan dingen. Niet alleen vervelend, maar het zou natuurlijk ook qua pluriformiteit van de nieuwsvoorziening heel lastig zijn als de kabelboer die al 5 kanalen biedt ook nog eens het nieuwsnet van Amsterdam gaat doen. Nee, daarvoor zijn we het eens. En over mediatijd gesproken, mijn tijd zit er echt op, want ik moet me haasten. Dus kunnen we dit afronden? Ik vind het ontzettend leuk om bij jou op het net te zijn. Maar... Want het is alweer bijna 11:30. Dankjewel, Gonnie van Oudenhallen. En mijn vriendje zit te wachten en gaat mijn duikmeneer komen draaien. Goedenavond. Even klanten dicht zou gaan. Een jaar na toestemming van deze raad om een kantoor van EMW te verplaatsen in de slopen. En er is zelfs extra geld voor dat project vrijgemaakt. Krijgen wij zomaar te horen dat dit gebeurt. Mijn vertrouwen in het functioneren van BMW is een stukje geschaad. Want dit is de tweede keer dat na privatisering, zoals bijvoorbeeld bij A2000, blijkt dat als de gemeente een contract maakt met een zakelijk bedrijf, wij te goed van vertrouwen zijn afgerond. Dus is er nou sprake van iets weg, iets
gelezen, want ik lees het over klachtenbehandeling, maar dan houdt het volgens mij een beetje door elkaar. Het gaat hier niet om de klachten die daar behandeld werden van mensen. Het gaat er met name om dat mensen daar komen betalen, dat mensen vragen nota. En op haar gebruikelijke manier wimpelt mevrouw Ter Horst, de wethouder, de klachten over die energiedienstverlening van het ENW dus maar weer af. Dat doet ze heel vaker. Eigenlijk gaat ze heel vaak niet in op de vragen die heel redelijk gesteld worden door de gemeenteraad. En dan zegt ze, ach, waar maakt u zich druk over? Dat bedrijf weet het toch beter en u kunt tenslotte naar hun hoofdkantoor gaan. Ja, ja, zo gaat dat met privatiseringen en wethouders.